Dus half Belgisch, half Duits. Ja. En wie het er? Stella. Wie het ze? Zo. Stella. Hé? Stella. Oh ja, sorry. Doe het best is het niet meer Zien er wat mankementjes aan Stella? Of, Nee, eigenlijk niet. Oh, Alleen ouderdom. oké. En dat is ook logisch hè, op de leeftijd. Maar nee, eigenlijk gaat het heel goed. Alleen hebben we nu zo gehad van nou eens kijken wie lang het nog goed gaat. Maar op het moment dat het pijn heeft, dan heb ik gezegd van ja, dan is het over. Hoor. Maar heb je altijd veel plezier gehad met Stella? Oh ja, zeker. Ja? We hebben hem al 10 jaar. Oh, dus niet vanaf het... Nee. We hebben altijd van die afdankhonden. Die lui op een gegeven moment kwijt moeten. En dat we denken van nou ja goed, dan willen we een tweede kans geven. Oh. En zo is Stella ook bij ons gekomen. En hoeveel afdankhondjes heb je al gehad dan? 2 herders hiervoor en 2 tackles hiervoor. Dat is nogal een verschil, hè? Ja, wacht, ik heb in de maanden weer. Oh, nee, dat gaat top. Ja, dat gaat parkeren waar Geert staat. Of stonden we hier op zijn plekje? Dat niet doet. Oké. Nee, ja goed. We hebben ze gaat liever een afdankhond en nog in de tweede leven kunnen dan een pup. Want daar zijn er al zoveel van. En die krijgen ook vast een groot hoes, maar... Ik vind het wel mooi, want er zien steeds meer mensen die hondjes die afgedankt zien of mishandeld zien hoe de boeteland een tweede toes gunnen. Ja, er zijn heel veel lui die dat over hun hoe het boetelijn doen, maar er zijn heel veel hun in Nederland die ook afgedankt werden. Dus ik heb schat die hebben ook nog een kans. En die haalt ze dan uit het asiel? Nee, ja, we hebben de ene uit het asiel gehad, maar die andere, dat zijn verschillende huisdierenherplaatsingssites. En dan zoeken we net zo lang toe dat we denken, nou deze past bij ons. En mijn man duidt daar zijn best voor, die kijkt of het ook echt het voor ons is. Want we hebben heel vaak dat ze niet met kinderen, met andere hun, niet alleen kunnen zien, niet in de auto kunnen. Wat horen dan, zien dat ook de criteria die Ja, je moet in ieder geval wel alleen kunnen zien. Want ja, van werk alle twee. Dus niet dat ze dan de hele dag blaffen en dat de rest van de buurt... Nee. En toen de kinderen nog klein waren, natuurlijk belangrijk dat ze ook de kinderen kosten. Nou. Dus, maar Stella had geen trauma's of zo? Jawel, behoorlijk. Want de eerste 2 weken hebben we gedacht van of we hier of dat wordt het netje. Ja. Want wie gingen die eerste 2 weken dan? Het het zo ongeveer 2 keer 24 uur alleen maar rondjes zitten rijden. Rondjes zitten rennen. Oh. En het is de papa en de mam die waren politiehund. En ze hebben haar ook geprobeerd te trainen. Maar het wordt te leef, dus hebben ze hem flink al aangepakt. En dat werd door die andere hund aardig. Hij overal kratsen en sneeën en beten in het gezicht. En daar wordt gewoon niet geschikt voor. Dus toen heeft hij man hem op zo'n site gezet en toen zijn we bij goed gekomen. En dat is de liefste hond tussen die kunt wensen. Vertel. Daar kunnen ze nog bovenop gaan staan en dan zal het nog kijken zo van, nou ja goed, dat vind ik niet echt nodig. Goedendag. Goedendag. En dat is het baasje. Hi Chas. Is dat een hobby van het baasje daarachter? Ja, zeker. Ja. Al de auto? Ja, en nu bezig om daar gaat op te boeien. Voor dat we ook er met weg kunnen, voor te kamperen. Dus heeft er een soort van campertje van maken? Ja, maar dan wel de meeste campers zijn dan vast. En dit is een, want voor ieder zo normaal altijd wel met. Maar deze is de bedoeling dat we hem ook uiteen kunnen halen. En dan op kunnen bergen. Oh, wat leuk. Dus dat ze hem eigenlijk ook wel kent gebruiken als, wat is het, een pick-up? Ja, kom maar kijken. Ja, mag dat? Ja, zeker. Kom Stella. Ja, nou, immers er zelf een camper bouwt en dat ook nog duidt. Ja, dat is nog in de maken. Dat is er niet klaar. Is er niet fertig. Dus ja, gaan we kijken achterin. We zitten op de helft ongeveer.
Maar wie maakt ze hem Dat werden 4 delen. waterdicht? Dat komt boven van de EPDM-folie op, van de rubberfolie. Dus dat werden 4 delen. Die ze, in principe werd het zo dat ze hem dadelijk in een kwartier erop en eraf kan staan. Dus ze werden allemaal met klemmen werd het vastgezet aan elkaar. En de taak werd dan even aan vastgezet. Ja, en voorzien met het binnen gebeuren bezig. Met klemmen zetten ze hem vast? Ja, ja. Wat grappig. Ja, nou ja, goed, het is even hoe dokteren tot het ding nog erop liet. Niet als ze op de autobaan zit, als ze dadelijk nog een kilometer, dat ze het kwijt is. Dat zou je... Liep me wel handig. Dat zou je een beetje vervelend zien. Ja. Een beetje, ja. Vooral van Kijk, de met de vrouwen er trainlijk achterin en dan weer een grondprobleem. Nou, ik denk niet dat die nog wegvlucht. Ik denk niet... Nee, dat moest ze niet hebben. Ja. Dat moest ze niet hebben. Ja, dit gaat het een beetje weer. Het is niet veel luxe, maar meer als ze niet nodig. Maar dat hoeven we niet, want we gewoon echt zo 1, 2 nachten en dan Weekend. puur voor te slapen en de rest hebben we toch boete. Ja. Maar dan, dat betekent wel dat je ook avontuurlijke kampeerders ziet wel, want... Oh, niet te zwaar, niet te zwaar. Avontuurlijk vind ik een zwaar woord, maar verzin niet zo op luxe ingesteld. Het gaspitje dadelijk met en kijk goed achterig met de muur. Ja, gewoon. Het gaspitje met ze en Nou, met ze zes. dit is wel ideale hoogte om bijvoorbeeld het gaspitje op te zetten. Ja. Ja, Dus voor de ja. tafel eraan. Dus, Ja. En gewicht is natuurlijk ook. Het gewicht en het opbergen, wat. Het is mortaal. Ik bedoel, ja, ik ga wel in garage, maar het moet allemaal licht zie je om het erop te zetten en het moet niet goed zie je om het weg te zetten. Wat leuk. Ja. Dus ja, dit is de auto op zich is al heel bijzonder. Ze zijn dat onder een strop dan, want de auto is van 72, dus is 50 groot. Maar liggen Dus, we ook zo, hè, daar ja, reden we zo ja. ook regelmatig met. Dus, Ook met de huidige benzineprijzen. Dus op gas, maar dan Oké. nog, 4 uur draaien, dus dan moest toch een beetje, moest je denken van, ik vaar even naar Friesland op en af. Nou, dat doen we ook Dat is niet. het niet meer leuk, denk ik. Nee, gewoon in de buurt. en waar ga je ze tanken? In Bels? Nee, ik ga geen adapter, dus ik moet een adapter aan, want die hadden een andere aansluiting voor gas te tanken. Dus ik denk, een roosteren, dus dat is op zich, ja. En die mensen die dan zeggen van, als ze zegt van ik rij op gaas, dat die zeggen van, ga ze hem op te koken. Wat duurt ze door mij? Ja, Met die joh, dan laat ik uitspraken? ze de benzine, verschil tussen de benzineprijs en de gasprijs zie je, wat. Kijk, door benzine is dit niet meer leuk, dat kan ze niet varen, de 4 uur 3. Dus ja, dat gaat niet. Is het ook een beetje comfortabel? Ja, Ja? maar zeker. Ja, Zeker weten. Dus dat is belastingvrij, maar dat is een oldtimer. Dus het is het varen en het is een degelijke wagen, dat kiest ze niet snel gedaan. Dus in een kwartier kan zich dat straks in elkaar en onder elkaar zetten. Ja, ja. Wanneer het goed is en het is klaar, moet dat de bedoeling zijn. En is dat dan van die folie die ze ook bijvoorbeeld op een daakduis Ja, bij wat een hoes? tegenwoordig vroeger dochten ze allemaal de asfalt op die daken brennen, op platte daken. Ja. En dat is wegen brandgevaar gebruiken ze dat niet veel meer. En nu gebruiken ze veel de EPDM-folie op platdaken, dat werd gewoon erop geliemd. Hoor. En dat is oersterk. Wat leuk. Ja, ja. Hebben ze van tevoren getekend? Of hoe Dit lang? is door veerde. We hadden het een keer op een aanhanger gebouwd. De veerde? Ja, het veerde Ja, project. huisje zeg maar. Hier is op een aanhanger. Toen Ja. op een huisje op een aanhanger. Toen op dat pick-up was net met daar kwam gevaren. Ja. En nu hadden we voor 2 jaar geleden voor ster gekocht. En nu is het, ja, werd het hier opgebouwd. Is er ook nog Dus- een plekje voor Stella? Nee, dat gaat niet met. De persoon die blijft dan nemen en die kan dan op de hond passen. Dus ja, dus ik ga of met de jong of met de vrouw. Maar het liefst ga ik alleen. Hij is Dat wel, is de waarheid. hij is wel eerlijk, hè? Ja, maar dat is ook de waarheid. En waarom? Ik En waarom? leven. Ik vaar een keer, ik ga nog maar gezegd, ik vaar een keer naar de Tafelberg in Zuid-Afrika. Oh, Maar dat is niet te duur. Ik ben er in het gas, ik weet niet of ik gas kan tanken in Afrika. Nee, maar dat is allemaal zo wat ik een keer geroepen aan. en waarom het liefst alleen? Ja, ik ben Geer alleen. Ik ben Geer met de vrouw, we zijn volgend jaar 24 jaar samen, dus ja. Dus dat gaat op zich goed. Maar op zich, nee, het gaat goed. hoor. Zeker, het ging goed. Maar ik ben nog wel eens Geer alleen, ja. Dus ja, alles een beetje van een beetje. En zit dat dan momenten van overpeinzing? Of Oh ja, ik ga denk ze nog dan veel overpeinzen. door? Ja, Ja, best wel een denker. ja, ik
denker en een doener. De mensen in het groen in de doener. Mijn werk is ja, ik ben hovenier, tuinman. En mijn hobby is tuinieren. Dus ja. Dus hij ze achter het huis dan nog soms een hule... Ja, ik ken ze het even zien, ik weet niet hoe lang het programma doet. Moest niet de gras filmen, hoor. Er is mijn zoon aan het filmen. Wel, de was van het gras pakken, wat even bederft alles. Ja, anders laat de tuin maar zitten, maar dit is wel grappig, want we zien pas nog ergens geweest en die worden 2 Amerikanen tot camper aan het verbouwen. In Houtgeul. Oké.